onze vakantie, onze lentevakantie is begonnen. We gaan het combineren met de ABC-alfabetroute. Waarvan de laatste plaats voor onze vakantie in Nederland is met een S. En dat is Sas van Gent. Wij gaan naar een nieuwe camperplaats. Het eiland in Sas van Gent. Dit is zo typisch Zeeland, gewoon vlak. Echt een mooi Hollandse plaats. Nou, we zijn nog vlak bij de Westerschelde tunnel. Via Kassa, denk ik. Ik heb geen idee. Ja, Kassa. Zes kilometer, dat is best lang. Dat is een beste lengte, ja. Nou, dan ga ik niet 6,6 kilometer filmen, hoor. Nee, zet het nu uit. Dit is een 6,6 kilometer lange tunnel. Volgens mij ter vervanging gebouwd van de twee veerdiensten. Eentje daarvan was Kruiningen-Berkpolder en de ander was Vlissingen-Breskens. Nee, wat een Jacoba-Polder-Zijpen. Wat was dat dan? Ja, dat weet ik niet. Dat was ook zo'n een die altijd uit de vaart werd genomen. Ja, dat klopt. Maar dat weet ik niet. Dit wat ik net verteld heb, dat weet ik aan. Ja. Vlissingen-Breskens, dat is nog veerdienst met voor de fietsers, denk ik, en voetgangers. Oké. Okay, nou. Er was vroeger ook een veerdienst echt met een boot, een grote boot. Dan ging je met de auto en de camper, vrachtwagens, alles ging daarin. En dan kon je naar de overkant. En dan kan nu alleen nog door deze tunnel of omrijden via Antwerpen. Sluizencomplex in Terneuzen. Hele drukke bedoeling hier, maar wel heel mooi om te zien. Er komen van allerlei boten hier door de sluizen, grote, kleine. Prachtig. Ja, ik film dit even, want kijk, we staan hier te wachten voor de brug. De brug is open. Maar dan komen nog twee van die. Als je aankomt bij Camperplaats Eiland, staat hier een container en dat noemen ze de kiosk. En in die kiosk staat een automaat. Hier kun je netjes aanmelden. Als je je aangemeld hebt en betaald hebt, dan krijg je een code. Die code, die ga je weer gebruiken om door de slagboom te komen. Hier kom je dan bij de slagboom. En hier typ je de code in. De code begint met een sterretje. Dan je 6-cijferige code en dan afsluiten met een hekje en dan gaat de poort open en dan kun je naar binnen. Deze camperplaatsje beschikt over een aantal basisfaciliteiten. Dat is onder andere een loosplek voor je grijze water, het vullen van schoon water en het legen van je chemisch toilet, oftewel cassettetoilet. Die kun je dan ook gelijk spoelen hier. Er is voldoende en ruime cameratoezicht hier. Dus alles wordt in de gaten gehouden. Afval kun je daar in de hoek kwijt bij de containers. En als je de camperplaats weer wil verlaten, dan heb je hier weer een slagboom. Met dezelfde code. En dan kun je er weer uit. Verder is deze camperplaats, heeft plekken voor 25 campers zo'n beetje.
Ze zijn allemaal voorzien van stroom als je dat wilt, want je kunt ook boeken zonder stroom. Je kunt vooraf reserveren via de website van de camperplaats. Dus dat is wel handig. En kijk, hier de camperplaats, daar het water. Het schip de Crest Eagle. Ik zag hem al aankomen op mijn appje, want ik heb een app op de telefoon, dat heet Vessel Finder. En dan kun je al die boten mooi aanzien komen op de plek waar je bent als je aan het water staat. Deze zag ik aankomen, ik denk, dit is zo'n mooie boot, die ga ik eens even filmen. Deze is 190 meter lang, 30 meter breed en die kan iets van 34.000 ton aan goederen en gewichten vervoeren. Nu op dit moment wordt hij gesleept, zie ik. Dat is een beste joekel. Kijk, dit is het mooie van deze camperplaats. Dit zie je dus gewoon allemaal voorbij komen. De hele dag beweegt hier wat. En ik hou er wel van. Maar wat wil je nog meer? Kijk eens, wat een mooi oud haventje dit. Daar de camperplaats. En daar het centrum. Ik kwam deze camperplaats tegen via een mail, een nieuwsbriefmail van de NKC. Daar stond op gemeld dat afgelopen april, dacht ik, deze camperplaats officieel geopend is. Toen ik de locatie bekeek, zo tussen het centrum en dit kanaal, dacht ik van, als wij ooit eens een keer weer een paar weekjes op vakantie gaan richting Frankrijk, dan gaat die vakantie hier beginnen. Nou, en zover is het vandaag. Het is vandaag zaterdag 21 mei. Wij zijn in Sas van Gent. Onze vakantie is begonnen. En tevens doen we de S van onze ABC alfabetroute. Hoe mooi is dat? Mensen, dat die camperplaats nieuw is, is natuurlijk hartstikke mooi. Ik las in de reviews dat sommige mensen ook commentaar hadden dat het gras niet goed zou zijn hier. Maar mensen, wat wil je toch met een nieuwe camperplaats? Eerste seizoen. Sas van Gent is een mooi dorpje. Voor de pleziervaart, maar ook voor de beroepsmatige vaart. Kijk, daar aan de overkant, daar is de camperplaats. Je hebt hier een pleziervaarthaven. En aan de overkant heb je dus direct de bebouwde kom. Cafeetjes, eetgelegenheden en de winkels. Wij gaan daar even kijken. We hebben hier in het dorp al diverse auto's van een equipe van de wielrennen nog wat. Maar wat blijkt nou? Tour de Gironde. Allerlei wielenploegen zijn hier. Die zitten waarschijnlijk hier in een hotel of zo. Sas van Gent. Een dorpje tussen Sas van Gent, een dorpje tussen Terneuzen en Gent, gelegen aan het kanaal. Markt nummer 4 is een maatschappelijk marktje. Kleine ondernemers hier uit de buurt. En dat is in deze kerk. Hier binnen. Ik zal even een klein stukje binnen kijken. Kijk, dat is niet alleen voor vandaag. Het is gewoon een blijvend gebeuren dit. Het is wel prachtig. Ongetwijfeld is dit vroeger een klooster geweest, of misschien nu nog wel. En daarom zit het ook vast aan die kerk die erachter staat. Gaan we nou naartoe, Judith? We zien wel waar we uitkomen. En op deze mooie heuvel, met de naam Bolwerk, staat hier een ruïne, tenminste ik vind het een ruïne. Restanten van een oude molen lijkt het wel. Zonde hoor. Ja, jammer hè? Ja. Wat ik dan persoonlijk heel erg jammer vind, en dat is ook een beetje mijn vak, dat zo'n gebouw op deze manier zo verwaarloosd wordt. Dat er niet wat
aan gedaan wordt, niet ingegrepen wordt. Hier heeft de natuur alle kans om een gebouw te verwoesten. Kijk, hoe slecht is dit? Begroeiing in de muren. Afgeschilferd stukwerk, kapotgevroren stenen, scheuren. Dit bouwwerk, als hier niks aan gedaan wordt, is er met een jaar of 30, 40 helemaal weg. Jammer, jammer, jammer. Een mooi parkje, midden in het dorpje. En dan zien we daar nog een muziekkoepel. Hè? Het heeft zo hier midden in de boomwijk een muziekkoepel. Ja? Maar wel een aparte koepel. Ja, dat zou ik wel. Meestal zijn ze zo gebouwd dat er aan 1/3 of de helft of zo dicht is. We zijn even een stukje aan het wandelen op het eiland, dus het verlengde van de camperplaats. Dus aan die kant op, kijk, daar zo, dat is het dorpje Celzaten. En Celzaten is al België, hè? Ja. Ja, en daarachter Celzaten, dus een paar kilometer verder, dan heb je Gent. Dus spring hier het water in, zwem een paar honderd meter en je bent in België. Ja, als je de rivier hier afzakt, kom je in Gent. Ja, dat klopt. En Gent in België trouwens, niet onder Nijmegen. Nee. Dat zou betekenen dat ze anders wel op de verkeerde plek zitten. Dan de verkeerde rivier. Ja, ook dat. Maar goed, dit is het hier. Prachtig, hè? Maar mensen, dit was onze eerste dag reizen. Of reizen. We hebben een paar uur gereden hier naartoe. We hebben het dorpje bezocht, camperplaats goed bekeken. We hebben lekker gegeten vanavond en we zijn nu even aan de wandel. En dit was de vlog, de eerste vlog. Sas van Gent, de S in onze ABC alfabetroute. Morgen gaan we verder en dan gaan we beginnen aan onze eigenlijke vakantie van een paar weken, 2 weken. Dus een lentevakantie 2022. Mensen, bedankt voor het kijken. Vond je het leuk? Een duimpje omhoog. Oh, goed. Ja, duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd? Dat is trouwens gratis. Doe dat dan even. Dat vinden wij leuk, want daardoor zijn wij straks beter vindbaar op YouTube. Mensen, bedankt en tot de volgende vlog.